Hallo. Ik ben een zus van Derre. Vroeger was Derre mijn lievelingszus. Ik heb altijd een goede band met Derre gehad. En nog. Ja, mijn keelip. Dat kan ik zelf wel. Wij moesten altijd mijn moeder goed helpen met schoonmaken en zo. En we hebben geen moment spijt van gehad, want mijn ouders, dat is mijn alles. Kijk, als je 9 kinderen hebt, dan heb je niet veel om te delen. Maar mijn moeder die deed echt wonderen met geld. Als ik vroeger in huis alles soppen moest, en ik deed het ook wel eens onder een kleedje schuiven. En dan deed mijn moeder dat kleedje optillen. En dan gooide ze een emmer water in de keuken en dan zei ze, nou kun je dweilen. Ik voel me een rijk mens omdat ik gelovig ben. Als ik niet gelovig was, dan zou ik niet weten wat ik anders moest. Al moet ik 4 keer naar de kerk. Dat vind ik heerlijk. Ik ken ook alle psalmen uit mijn hoofd. De Heer is mijn herder. Ik heb al wat mijn lust. Hij voert mij in rustige weiden aan al wateren der rust. Nou, omdat ik ook bij een gehandicapte vrouw werk 2 dagen. En dat doe ik al 12 jaar en dat is mijn passie. Want ik heb ook een gehandicapte zoon. Die zie ik hier ook vaak. En dan ga ik vaak de hele zaterdag mee fietsen en zo. En lopen door bos. En dat vind ik geweldig. Nou ja, Der en Annie die heb ik altijd in mijn koffer te zitten. Die komen vaak bij me langs. En ik, nou ja, ze kunnen altijd bij me terecht. Gaat de voordeur niet open, dan gaan ze achterom. Ik ben eigenlijk 3 kilo kwijt. Nou, ik hoef niet zo mager te worden hoor. Zo. Ja, maar dit moet. Dan val ik om. Kijk, en dit moet ook straken. Wij staan op Urk bekend als dat we sapkoninginnen zijn. Ik vind dit ook wel mooi. Ja, maar daar zit ik weer met die stoel. Nou, dan wissel je nou toch. Die daar, een keukenstoel in het midden van de kamer. Is dit een keukenstoel? Ik heb niet zo. Kijk, daar staan mijn kopjes nou. Die doe ik pas wegzetten als de mensen weg zijn. En derde, die haalt ze voor die neus weg. Ja, daar zit je dan. Bingo! Ja, Urk is een apart volk. Een Urker is oprecht. En die zal je ook niet zomaar aan de kant schuiven. De vriendschap is, als het eenmaal je mogen, is de vriendschap echt. Ik kan geen Nederlands. Maar ik ben gewoon een echte Urker. Ik ben toen gaan verhuizen en toen dacht ik, nee, ik moet terug. Het is hier, ja, de sfeer en alles. En ja, je kent elkaar. En als hier wat gebeurt ook, dan zullen de buren niet zeggen met een half jaar, oh, er ligt ook nog wat. Het Urk, dat is een Zoetendal. Wie er is, die blijft er al.